Een groep lulke boeren woer minister van Landbouw Carola Schouten van de medie de tagong naar de boot naar Skielge blokkeren. Op nettere toon, ze wonen haar uitzwaaien. Hier iets meer verwachten. Alleen je merkt gewoon dat hier in Friesland worden ze wurg. We helpen afvallen proberen en je merkt gewoon ja, wat ik doe, het helpt niks uit. Maar eigenlijk maar we staan net denken, we moeten nood erop pakken. Burgemeester Roel Sluiter van Haas wie in de buurt en is van mening dat protesteren belangrijk is, maar net ten koste van alles teruggaan kan. Ik vind het een klein beetje ver gaan om een minister, dat is ook een zwaar bestaan tenslotte. En als hij dan eindelijk eens een keer vakantie heeft, om die dan ook nog in haar privéleven te achtervolgen met de tegenstand die je tegen haar beleid hebt, dat vind ik een beetje ver gaan. Die minister is er nou niet, dus wat dat betreft is de actie mislukt. Maar ga nou hier niet gewoon vakantiepubliek in de weg zitten. De boeren vieren al 3 dagen actie in de maatregel dat ze net meer het eiwitrijke soja en raapskroot onder kei voor die maaien. Landbouwminister Carola Schouten wil toch die maatregel de uitstoot van stikstof verlegen. Justerjoen wie er ook actie op het Jereveen. We hopen nou ik weer een statement te maken. Helaas is het er net. Maar goed, we staan er wel. En dat ik weet dat we bloeien staan. En we hopen dat ze iets docht.